Hallo mensen, welkom allemaal. Hallo videomensen, audiomensen. Leuk dat jullie weer kijken slash luisteren naar een nieuwe aflevering van de Zolderkamer. Mijn naam is Joost en vandaag ben ik hier met Don en Emre. Hallo. Ja, je zit echt gewoon letterlijk net een slok te nemen. Ja, ik dacht Emre zegt wel iets eerst, maar hij zegt gewoon niks. Bro, hij zegt eerst jouw naam, Don en Emre. Dus we zijn vandaag hier met Emre en Don. Ja, hallo jongens. We zijn er. Ik heb er zin in, nou. Ja, man. Ja, zeker, zeker. Toppetje. Ja, we gaan het hebben over de hype GTA roleplay. Maar eerst het intro. Hebben jullie een beetje honger, mannen? Ja. We hebben te lang in de file gestaan hiervoor. We moeten iets in ons keelpijp hier, hebben. Hier, er rolt een doos binnen. Joost woont op de Zuidpool. Ik woon inderdaad op de Zuidpool. Hier is ons eten. Eet smakelijk. We hebben besteld en het werd letterlijk net bezorgd voordat de podcast begon. Wat is er besteld? Don en Emre maken de doos open. Wat is dit voor vieze doos? Het is echt een vieze doos. Jesus. Gore doos. Okay. We gaan een gore doos eten. Oké, er staat daar wat op. Wat staat er op? Met kufte. Met knoflook. Met knoflook. Beste klant. Ziek dier. Wat staat erop? Wat staat erop? Voor. Ja, maar er staat ook die tentnaam op. Nee, beste klant. Wij houden van kwaliteit en klanttevreden, maar er is altijd plaats voor verbetering. Daarbij hebben we u nodig. Heeft u opmerking of een klacht of juist een compliment? Geef ons een beoordeling. Heet. Wij danken alvast. Waarschijnlijk. Oké, geef ze een opmerking dat er niet genoeg saus is. Man heeft ook gewoon geschreven met knoflook. Knoflook. Dan weet je dat het een goede tent is. Ja, ouwe, dat is heet. Dat is heel heet. Waarom krijg ik... Wat voor een heb ik dan? Zonder knoflook. Het is allemaal hetzelfde. Maar waarom staat er dan specifiek op mijn is met knoflook? Jouwens en mijnes. Jouwens en mijnes. Hier, neem even serveert. Kunnen we een bord krijgen? Nee, ik wil inderdaad, anders branden je benen er gewoon af. Ja. Het is wel te doen met servetjes eronder, hoor. Oh, echt? Ik ga die laptop even weg. Dit is hoppakee. Ja, mag ik een servetje doen? Ja, hier, neem de 3. Thanks, man. Nou, goed. Leuk dat jullie er zijn trouwens bij deze aflevering van de Mukbang. Thanks. Ja, die doos mag... Jezus, man. Ja, ik moest hem zo... Voor de audioluisteraars, er wordt hij flink met dozen gesmeten en waar bestek aan zit. Kan de dozenman de doos weer wegschuiven? Hij staat zo buiten. Kan je dat zien, wat zeg maar de verhouding is tussen audiomensen en videomensen? Er zijn meer videomensen dan audiomensen. Okay. Maar dat is voornamelijk gewoon omdat ik meer volgers heb op YouTube dan op Spotify. Ja. Eet smakelijk, jongens. Ja, smakelijk. Hoe gaan we dit? Word ik over de mic, onder de mic, door, langs? Waar is de knoflook? Hoppakee. Ja, ik heb ook geen knoflook. Deze is knoflookloos. Knofloos. Hij zei met knoflook, dus ik moet Wacht. Jij hebt hem met knoflook. Zo, bro. Zonder knoflook en sambal. Kom op. Ja, maar ik ben sowieso geen sambal, man. Is er hier een sausman achter de schermen? Thomas. Saus. Mogen we knoflook saus? Is er ook geen sambal? Ik heb geen sambal in het huis. Mag ik alsnog een bord? Er staat wel, en een bordje. En er staat pittige saus in het kastje boven de magnetron. Ja, perfect. Iets wat gewoon, hoe heb ik knoflook? Maar ziet mijn is er exact hetzelfde uit als jouw is. Je hebt die speciale knoflook. Goed. Ik heb, voordat jullie afvragen, waar de fuck luisteren we naar? Ik heb Don en Emre uitgenodigd om te praten over de hype GTA 5 roleplay. Nee, ik wil het eigenlijk nog even hebben over kapsalons. Kunnen we het gewoon even een kwartiertje overvullen of zo? Ja, best. Kom op, laten we tenminste even dit goddelijk ding beoordelen. Wat vind je ervan? Hij mist wel knoflooksaus. Toch? Ja, zie je. Ja, zeker. Dat is gewoon als een... Dat hoort er gewoon bij. Maak even een goede vergelijking. Het is gewoon als... Een tosti zonder ketchup. Nou, het is als... Hoe heet die? Achilles en zijn pees. Precies, bro. Het hoort bij elkaar. Oké. Ja. Want Achilles kan niet functioneren zonder zijn pees. Ze hebben ook geen ruimte overgelaten voor knof. Kijk, dit laatste randje moet ze eigenlijk ja, zo omhoog vouwen. Ja, die moet je uitklappen. Ja. En tot daar moet een centimeter knoflooksaus liggen. Dus je moet je randje omhoog klappen. Klopt. Er wordt geklapt hier. Godverdomme, jongens. Oké, knoflook. GTA 5 roleplay, jongens. Het is overgewaaid. Ja, wat is dit nou? Wat? Jullie zitten weer te gniffelen. Nee, hij zit te gniffelen. Nee, ik zit gewoon te wachten tot jij je zin afmaakt. Ja, ik had moeite, want we gaan van hot naar her hier.
Ja, bro, ik denk we gaan gewoon een half uurtje over deze kapsalon even praten. Maar, ja, mag ook. Als jij denkt dat dat interessant is voor de mensen thuis? Als ze de keus hadden, hadden ze zeker gekozen voor een grote kapsalon. Ja, ja, dat is waar. Kijk, maar, deze kapsalon heeft geen knoflooksaus en hete saus. Dus we kunnen wel door naar een volgend onderwerp. Vind ik. Dat is waar. Maar daar komt de knoflooksaus en de hete saus. Oké, we kunnen blijven bij dit onderwerp. Ik moet nog eerst even schuiven. Wacht even. Nou, dat wordt flink geschoven. Moet ik mijn hand zo houden dat we geen... geen sponsor in beeld hebben, ja. We worden niet gesponsord door knoflooksaus. Hij heeft ook gewoon duct tape. Hij heeft een duct tape opgeplakt. Oh, jij hebt natuurlijk al knoflooksaus. Heb ik dat zelf gedaan? Ja, heb ik al knoflooksaus. Oh, dat heb ik zelf gedaan. Wacht. Godver. Kijk dan uit, jongen, als die open gaat. Hè? Nee. Daarom dit had is... hij ook zijn vingers erop. Oh, oké. Oké, jongens, er zit knoflook op jullie fucking kapsalons. Kunnen we verder? Wel wat. Ja? Ja. Goed. GTA 5 roleplay, there we go. Of hebben jullie nog een laatste woord over de kapsalon? Nee, ik moet zeggen. Hey. Hij is goed. Hij is goed, top. Oké. Een hype die is overgewaaid uit Amerika, duidelijk. Vorig jaar eigenlijk al. Het begon een beetje... Jaar? Niet 2016 of zo? 2 jaar geleden alweer? Of 17? Het is wel een tijdje geleden hoor. Ja. Ik weet nog dat ik het echt heel lang geleden een keer heb gespeeld. Toen was het echt super kut nog. Ja. Maar, roleplay is altijd al een beetje een dingetje geweest natuurlijk. Ja. Ja, ook in die Minecraft-periode was het al een ding. Ook op GTA 5 al? Ja. Oh shit. Oké, nou, het was in ieder geval mij een beetje opgevallen 2 jaar geleden. Vorig jaar. In ieder geval dat het bij Lyric en zo een beetje begon, die streamers. Ja. Amerikaanse streamers begonnen te spelen. En toen, daar was het super populair. Toen waren wij met z'n tweeën nog een beetje bezig om het naar Nederland te halen. Omdat wij het potentie gezien hadden, zeg maar. Maar was dat niet met, sorry dat ik je onderbreek, maar was dat niet met Arma? Nee man. Nee, man. Want Lyric speelde het met Arma. Het was for real GTA. En toen hadden wij, Joost en ik, nog zeg maar contact opgenomen met bestaande roleplaying servers. Mm-hmm. Maar dat waren meer echt politie simulators, zeg maar. Ja. Deden ze wat er in Nederland was, waren dus van die gastjes die 1 keer per week samenkwamen. Nou, maar ik moet ook zeggen, we hebben ook eigenlijk helemaal niet in die 5M-lijst gekeken. Nee. Nou, we hadden gewoon gegoogeld en we keken naar de eerste resultaten die eruit kwamen. Ja. En dat is de guys die we aanspraken. En we waren eigenlijk wel zo ver gegaan dat we ook met hun op destijds TeamSpeak kwamen. Ja. Om echt dingen te regelen en te kijken of het mogelijk was. Bro, TeamSpeak, ja, dan praat je echt over een paar jaar geleden inderdaad. Ja, was het wel langer geleden dan al? Ik weet ik echt denk niet meer. 2017 of zo. Oh man, zo lang terug. Oké. Maar eigenlijk, daar is nooit wat uitgekomen, want hun ambitie was gewoon van, ja, we willen gewoon politietje en boefie spelen 1 keer per week en that's it. We willen geen rekening houden met YouTubers met hun warrige schema's. En we willen niet de server 24/7 laten draaien. Ja. En ook die plugins die er toen waren niet helemaal, zeg maar, wat wij zochten. Nee, ze hadden nog ineens, omdat ze deden al die shit via TeamSpeak, zeg maar. Mm. En niet via VoIP, zeg maar. Ja, precies. Dus een voice range in. Nee, je kon niet tegen elkaar praten. Nee. Dat was zo, ja. In-game. Oh, dat bedoel je. Ja, dan houdt het al gelijk op. Dan ondanks is het inderdaad of er super überhaupt slecht. Iets te doen is of niet. Ja. Yeah. En dat wilden ze ook niet veranderen. Maar, dus toen hebben wij het eigenlijk een beetje stilgelegd. En dit jaar, dus eigenlijk 2 of 3 jaar later, is het nou in 1 keer weer heel erg booming gegaan. Out of nowhere. Heeft het in Amerika stilgelegen op zijn rug? Een tijdje, wel hè? Ja. Want Lyric en zo waren toen mee bezig. Je had de Lean Boys en de hele groep en dat ging toen dood. En nou is het in 1 keer weer boef, weer helemaal begonnen. Komt vanwege die server. Die befaamde No Pixel server waar iedereen op zat. Ja. Ik denk dat die gewoon even een moment had dat. Dat gewoon niet zo interessant was. En toen een tijd geleden, dus dit jaar. Ja. Kwamen ze echt met weer echt hele uitgebreide mods en uitbreidingen en wat dan ook. Waardoor het weer echt eigenlijk nieuw leven inblaasde. Ja, ik moet zeggen, want wat ze nu allemaal konden doen ging echt een heel stuk verder dan destijds. Ja. Maar dat zijn wel met die internationale servers. Hè? Dus ja. In Nederland heb je een aantal grotere servers. Maar dat is bij lange na niet wat ze op die NoPixel server doen. Nee, dat is echt, precies. Echt niet normaal, man. Precies, maar dat is ook een beetje het bruggetje wat ik wilde maken van. Omdat die interesse er in 1 keer weer was in Amerika. Dus dat misschien ook de reden dat het in Nederland in 1 keer begon helemaal op te bloeien. Mm. I mean, bij die interesse was het bij ons wel. Maar wij hebben toen een beetje achterwege gelaten. Omdat we dachten van, het is te moeilijk, het is niet haalbaar.
En nou in één keer, toen was Wieringsveen daar. Ja, nou, die was er al een tijd hoor. Alleen nee, is wel die... populairder geworden nu. Ja, nee, die gasten die waren er al een tijd. Een aantal Nederlandse streamers die streamden het al. Hè? Dus voordat ik het nog streamde en zo. En Don. En er waren echt wel al best wel een hardcore groep volgens mij die het al aan het streamen was. Maar toen dacht ik ook van, hey Don, ik had hem even doorgestuurd. Van, ja, iedereen wist opeens natuurlijk van die roleplaying. Toen zei ik van, yo bro, misschien is het wel vet om het samen te gaan doen. En toen zei Don ook al van, ja, maar volgens mij zijn die Nederlandse servers, dat is gewoon boefje vangen en politie spelen en that's it. Ja. Maar toen zei ik van, ja, fuck it, we gaan het gewoon een keer proberen. En toen uiteindelijk bleek dat het wel dus meer was op dit moment. Ja, precies. En toen ging eigenlijk een hele wereld open van, holy shit, dit is niet alleen boefjes vangen. Nou ja, het gebeurt nog wel veel, maar het is meer dan alleen iets slechts doen en opgepakt worden en in elkaar getrapt worden of zo. Snap je? Ja, dus, precies. Ja. Nou, ik had ook jou daarvoor gevraagd, Emre, om hier te zijn. Omdat ik weet dat jij een van de eerste was die in Nederland echt die service opging om te kijken wat het was. Want ik kan me herinneren dat ik ook zei van, ja, weet je, 2 jaar geleden hebben wij het ook geprobeerd, toen was niks. En toen zei je, nee, je moet maar proberen. Het is nu echt leuk, het is nu echt anders. Dus jij was eigenlijk in Nederland van de grote YouTubers en streamers wel een van de eerste die dat ging doen, zeg maar. Ja, nee, kijk, zoals ik al zei, er waren echt wel een aantal Twitch-streamers die het ook al deden, hoor. Dus niet dat ik die wil passeren, snap je? Nee, absoluut niet. Maar het is wel... Passeer ze, Mork. Ik passeer ze, Mork. Ik was de allereerste van de wereld. Linkerneef. Ja, echt wel. Nee, maar kijk, daar ben ik gewoon heel... weet toch, daar ben ik heel eerlijk in. Maar die heb ik zelf nooit gekeken. Daar kwam ik later pas achter. Ja. Het was voor mij echt vanuit Amerika. Dat heb je gewoon heel vaak. Dat je internationaal kijkt. Mm-hmm. En dan zie je ze iets doen en denk van, hey, dat ziet er wel heel vet uit. Dus kunnen we zoiets niet in Nederland doen ook? Ja. En toen ging ik dus die servers af. En je had een aantal servers. Zevenbeek en nog wat... Roerveen inderdaad. En Wieringsveen dan. En een aantal van die, zoals Zevenbeek, die zaten gewoon helemaal vol. Oké. Dus die zaten al echt helemaal vol. Nou, toen dacht ik van, ja, weet je, ik probeerde een beetje contact te leggen hier en daar met sommige servers van, hey, ik ben een streamer en ik wil er graag op spelen. Ja. Ik kan niet een halve dag wachten voordat ik erop zit. Dus toen kwam ik op Wieringsveen en die had echt maar 15 man erop zitten op het moment dat ik erin wilde gaan. En toen kon ik er in één keer in. Maar toen, door die publiciteit, ging die server in één keer van eigenlijk 15, 16 man, van wat ik nog weet. Ja. Nou, bam, altijd vol met een queue van 40 man of zo. Ja, dat is nou de populairste server in Nederland, toch? Ja, één van de populairste servers. En dan heb je nog een aantal inderdaad, maar het is één van de populairste servers. En ja, het is wel gewoon gaaf, want als iedereen het uiteindelijk gaat spelen, ja, dan heb je gewoon echt een super vette roleplaying community, man. Dat is echt super nice. Ja, want het balletje is wel toen wel echt gaan rollen. Want ik weet dat Don niet heel veel later opkwam. Ja, en toen, een weekje later of zo. Ja, en toen kwam Pascal en Jer gingen in één keer spelen. En toen ging het echt heel hard. En die gozers gingen ook streamen. Ja. Pascal en Jer waren eigenlijk niet heel veel live. Vaak laat in de avond en niet echt serieus. En nu hebben hun echt gewoon 300 kijkers per stream. En dan denk je van, oh shit, dat gaat wel echt heel hard. Mm-hmm. Ook al zijn ze de laatste paar weken... Ja, het is nou weer minder. Is het weer even wat minder. Klopt. Maar inderdaad, dat was wel echt de prime. Toen zat echt iedereen erop. Ja. Maar dat is juist ook wel vet. Want dan... Ook al... daar had ik het met jou laatst nog over, Emre. Je speelt in zekere zin speel je samen. Mm. Maar je speelt niet samen. Ja. En dat had ik met Jeremy ook. Toen wij die hele shit hadden met die bankoverval... Was hij gewoon ergens anders op de server. Was hij gewoon zijn eigen ding aan het doen. Mm-hmm. Ja. Dus dat is wel vet dat er gewoon inderdaad meerdere verhaallijnen op een server plaatsvinden. Van allerlei streamers die gewoon eigenlijk niks met elkaar te maken hebben. En maar dat het is wel de wereld. En, dat op een soort wereld met 32 man maar. Ja. Ik dacht in het begin ook van, is dat wel genoeg voor zo'n server? Ja. Maar ja, dan komt Jeremy aan het einde van de avond, komt hij, hey, ik wist niet eens dat je in de server zat. Ja, ja, ja. En dat ik een of andere 3 keer ben neergeschoten of zo door gasten. Maar dat heeft u dus helemaal niet meegemaakt. Oké. Ja, dat is echt, dat is wel vet, man. Ja, dat is wel grappig, ja. Want in mijn herinnering is altijd op GTA gebeurt één ding en iedereen is daar aanwezig bij dat ene gebeurtenisje. En that's about it. En als iedereen weggaat, is het weer dood, zeg maar. Ja. Dus het is wel grappig dat het op die manier zo'n game helemaal tot leven komt. Ja, het ligt er wel gewoon aan in hoeverre die roleplayer goed is. Kijk, ik zeg niet dat ik een goede roleplayer ben, maar ik weet wel dat ik... Ik doe er wel alles aan om het goed te laten lopen. Of in ieder geval te roleplayen dat wat je kan roleplayen. Ja.
ja, als je al geen beetje achtergrond hebt van een karakter die je wilt spelen of hoe die reageert op bepaalde situaties en ja. zo, ja, dan... Voor mij kijkt dat volgens mij ook niet zo lekker. En als iemand het solo wilt gaan spelen, dan komt dat ook gewoon niet uit, weet je. Nee, precies. Maar dat brengt me ook wel bij het volgende ding. Van in Amerika, wat mij heel opviel, daar zijn die gasten die daarop spelen zijn echt allemaal heel goed. Die bijvoorbeeld die gozer die een politieagent was ook echt een ex-politieagent. Dus die, dat was allemaal super real. Maar is dat in Nederland ook een beetje real? Want ik speel zelf nog geen roleplay. Ik zeg nog, voor een reden. Want ik wil het wel gaan doen. Maar... Zijn die roleplays hier in Nederland ook goed? Is er een soort van filtersysteem dat niet zomaar elke kijker van 12, no offense, erop kan en gaat schreeuwen? Hoe zit dat eigenlijk op die servers? Veringsveen? Weet ik niet of er zo'n filter op zit, maar die zijn er wel op bepaalde servers. Ja, dat die je whitelist. Echt... Ja. Mm-hmm. Maar Veringsveen heeft ook zo'n whitelist, toch? Heel goed, je laat vallen. En we laten even lekker een... Lekker een patatje? Nee, lekker... Ja, kebabjes over zijn shirt heen. Nee, volgens mij het Weringsveen ook laatst zo'n applicatieformulier die je moest invullen dan. Ja. En dan moest je ook inderdaad vragen beantwoorden van ja, oké, wat is de achtergrond van je karakter en wat zou je willen bereiken in de wereld? Want je moet wel natuurlijk een doel hebben. Ja. Mm-hmm. Ja, als je daar gewoon geen goed antwoord op hebt, dan word je gewoon niet toegelaten. Maar het is wel inderdaad op die open servers. Ja. En dat hebben wij dan wel vooral. Dat er wel, zeg maar, stream snipers tussen zitten. Ja. En ja, dan is het inderdaad een joch van... Nou, die de baard nog niet in de keel heeft. Die is eigenlijk een karakter van 40 jaar voortdoet. Ja. Dus ja, dat kan wel, maar... Ja. Vul het meer aan. Als in dat je... Kijk, er zijn volwassen mannen op de wereld die zo'n stemaandoening hebben. Ja. Die dus eigenlijk altijd zo praten. Ja, ja. Nee, maar dek dat is je, precies... Dek je dan op die manier in, weet maar je? Maar dat is het dus precies. Wat jij zegt van... Al ben je jong, al ben je dus zelfs een vrouw die een man speelt... Als je het maar kan roleplayen. Ja. En niet van... It's ma'am. Nee, maar ik bedoel... Ja, precies. Ja, ja. Nee, maar als je het maar kan roleplayen. Van als je het maar kan vertellen waarom dat zo is. Weet ik veel, een van je stembanden is gescheurd of... Je houdt er gewoon van om vrouwelijk te praten of als een klein kind of zo, weet ik veel. Verzin iets. Er moet een verhaal bij zitten, zeg maar. Juist. En ook met dat streamsnipen, hoewel ik het niet goedkeur, als je ons dan toch streamsnipert, probeer het dan wel te roleplayen. Ja. Want ja, het gaat toch gebeuren. Het gebeurt toch. Probeer het dan tenminste een soort van te roleplayen dat er iets gebeurt. Maar accepteer ook dat als Mahmoud of als Cor zegt van... hey, fuck jou en ik ga verder. Ja. Dat hij gewoon ook gewoon verder gaat. Ja, precies. Dat is eigenlijk... Dat is zijn reactie op de streamsnipers indirect. Ja. Ja, fuck jou, klootjak. Ik ga snel verder. Snap je? Dus klaar. En dan is het daarmee afgelopen. En ga dan niet nog 4 uur lang achter hem aanrijden of zo. Weet je? Dat gebeurt dus wel. Dat je op een gegeven moment allemaal mensen achter je aan hebt rijden. Ja, het gebeurt wel. Ja, het gebeurt. Jawel, het gebeurt wel. We hebben het wel een keer gehad, ja. Maar niet vaak of zo. In real life. Ja, dat ook. Maar zou je niet denken dat er voor de open service dan misschien niet een soort van... Ik wil het geen whitelist noemen, maar een soort van filtersysteem is dat je voordat je erop komt, dat je echt gewoon je character sheet klaar moet hebben. Maar je hebt wel een soort knop dat je veel RP kan aangeven. Gewoon een soort report knop. Ja, je kan ze rapporteren inderdaad. En als streamer heb je sowieso wel meer soort macht, kan ik het noemen. Ja. Als jij dan zegt, die gast die is maar aan het kutten en kijk mijn stream, nou dan is hij gewoon gelijk geband. Ja, precies. Dat wil je niet zomaar doen, maar als iemand gewoon echt alleen maar uit is om jou te vermoorden en zo, ja. Dat is gewoon niet de bedoeling. Nou, nee, had precies. Ik een tijd geleden, was ik gewoon op straat aan het lopen en zo'n guy was me met een auto aan het uitdagen. Ja. Maar elke keer als ik hem aansprak of naar hem toe riep, hoorde ik gewoon niks. Ja. Totdat ik gewoon over het zebrapad liep om over te steken. Dan rijdt hij me gewoon ineens dood. Ja, dat is gewoon echt super, super kut natuurlijk. Het was uiteindelijk wel super hilarisch. Want uiteindelijk, want ik lag daar dan half dood op de weg. Mm-hmm. En elke mogelijke auto die ik had kunnen bedenken, reed over mijn hoofd heen. Dus op die manier is het nog wel geinig. Maar ja, dan moet je inderdaad, je moet er maar wat van maken. Want het gebeurt wel. Ja. Maar ja, weet je, dat is ook een beetje rotte appel idee. Ook dan moet je niet uit je karakter gaan eigenlijk. Ja, nee, natuurlijk. Je moet het gewoon spelen. Maar ja, soms dan zit je zo in het extreme dat je denkt, ja, gast, dan praat je gewoon met je normale stem. Ja. Stop gewoon met deze shit. Ja. Ja. Maar dat gebeurt dus wel. Je gaat dus af en toe wel even eruit om te zeggen van, kom op, dit gaat gewoon ver. Nou, echt bijna niet. Als ik... Meestal probeer je het in karakter nog wel op te lossen, zeg maar. Ja. Dat is wel het leukste. Weet ik veel, ook problemen als iemands microfoon niet werkt, zeg maar. Dan probeer je gewoon van...
Misschien moet je even je stem even anders aanspannen. Ja, precies. Zeg maar. Ja, ik hoorde ook, wat Pascal Jared had hier een keer met mij over. Die zei ook echt van, als je microfoon te zacht staat. Van, jij praat wel heel zacht, hè? Ja, precies. Of je staat, waarom schreeuwen zo als je te hard staat? Ja. Dat is wel een grappige, leuke manier van oplossen hoe dat werkt. En ook met, als je de knop niet weet, dan is het van... Ja, hoe we, ik ben even vergeten hoe ik wijs, hoor. Ja, met de B-spier doe je dat dan, weet je. Ja, B-spier. Dan wijs je. Ja, het zijn van die kleine dingen, maar dat maakt het wel. Ja. Maar ik ben het er wel mee eens dat als degene die tegenover je staat ook goed kan roleplayen, dan heb je gewoon perfecte shit. Ja, want er zitten wel echt hele goede jongens op, er zitten hele goede gasten, dat je echt denkt van, wow man, dat jij dit zo goed kan. Maar heb je dan niet dat je denkt, oké, je bent nu in een week of twee weken zo vaak heb je dit gestreamd. Ik heb nou elke goede roleplayer wel gehad, zeg maar. Het verhaal is wel een beetje gespeeld. En je bent nu wel op zoek naar nieuwe mensen, zeg maar. Nou, ik denk dat als ik voor ons beiden mag praten... Nee. Nou, is afgelopen. Bedankt voor het kijken. Ja. Praat voor me beiden. Praat. Nee, als ik voor mezelf zeg, dan... Ik had bijvoorbeeld een probleem met een soort maffiabaas op de server. Ja. En dat kwam door Cor. Alles kwam door Cor uiteindelijk. Alles. En ik werd gewoon serieus in het echt al soort bijna boos op Don. Van speelt nou mee, klootzak. Maar nee, hij speelde zijn karakter zo goed. Ja. Dat ik gewoon uiteindelijk... Is er een hele shitstorm geweest. En die maffiabaas wilde ons gewoon echt omleggen. Ja. Heel veel vette dingen. Ja. En we hebben echt vijf keer van identiteit veranderd en geprobeerd om alles nog goed te zetten. Okay. En toen laatst kwamen we er soort van achter dat die gast dus dood is gegaan op de server. Okay. Ja, dat kan natuurlijk. Maar daardoor zat ik wel ergens opeens in zo'n soort zwart gat of zo van oké, en nu? Ja. Wat gaan we nu doen? Ja, we worden niet meer opgejaagd. Ja, je wordt niet meer op. Dus je zat opeens heel vrij in de server en dat brengt natuurlijk ook weer dingen met zich mee. Ja. Maar dat verhaallijn vond ik zo gruwelijk. Dat het zo spannend was en elke keer om je over je schouder kijken of die gast wel of niet was bijvoorbeeld. Ja. Dus daarin, ja. Maar als je dus doodgaat in de server, dan moet je een nieuw poppetje maken of zo. Is dat het idee? Ja, je hebt twee regels. Eentje is nieuw en die andere is dat je een soort 15 minuten geheugenverlies hebt. Okay. Dus jouw poppetje weet niet meer wie jou heeft doodgeschoten. Dus jij kan dan niet... Je kan niet direct wraak nemen. Nee, precies. Stel, jij schiet mij neer en 15 minuten vergeet je dan. Dan kan ik niet naar buiten komen. Ja, ik ga hem neerknallen, want hij heeft me doodgeschoten. Nee, dan is het gewoon... Dan ga je door waar dat was gebleven. Ja. Maar is die maffiabaas dan niet terug nu? Nee, want hij is echt dood. Oh. Hij heeft gewoon gezegd, ik kap ermee. Oké. Dus dan is hij footsie, stad uit, dood, whatever. Hoe je verhaal wil eindigen. Ja, precies. Okay. Maar ja, weet je, die maffia guy heeft nog wel, zeg maar... Had hij niet nog een vader, broer, whatever? Mm. Weet je, dus het kan nog op een of andere manier fout gaan. Want die ene maffia guy alsnog... Hij deed opeens stoer. Ja, bij jouw vechtclub deed hij ineens stoer. Gewoon uit het niks. Hij kwam gewoon een keer... Of nee, was het niet de afspraak dat hij lang zou komen? Nee, dat was nog niet bij de... Waar was dat nou? Voordat we te ver in detail gaan, misschien moeten jullie eventjes uitleggen aan de kijkers thuis wie jullie karakters zijn, hoe jullie heten, zeg maar. Want jullie zitten wel over vechtclubben te praten, maar ik volg het ook nog een beetje half, zeg maar. Oké, ja. Ik leg mijn karakter eerst wel uit. Ik speel Cor Leon. Ja. En vond ik wel geinig, want ik heet zelf Don en dan heb je Cor Leon. Oh ja, ik snap hem. Cor Leon is een business consultant die... Ik kijk zo. Mag ik wel af en toe naar je kijken, bro? Je mag af en toe naar me kijken. Maar die had ondernemingjes in grote steden als in Utrecht en Amsterdam. Dat is helemaal niet goed gelopen. En zijn huwelijk is ook op de klippen gelopen. Want zijn vrouw wilde geld van hem. Dus hij is weggegaan. Dus dan is hij naar Wieringsveen gegaan om daar een nieuwe start te beginnen. En dan probeerde hij mensen advies te geven over hoe ze hun zaakjes moeten runnen. Okay. Maar zelf wil hij natuurlijk ook heel wat centen verdienen. Om uiteindelijk in de vastgoed en in winkeltjes te gaan investeren. En vanuit daar verder te gaan. Maar hoe kom je aan startkapitaal? Of netjes te werken. Of je gaat het snel verdienen door criminele activiteiten te doen. Zo heeft mijn karakter dan een beetje zich gewringd in het criminele circuit. Dat hoor ik trouwens wel. Zometeen mag jij even vertellen, Emre. Maar ik hoorde dat heel veel spelers eigenlijk te snel in de drugs duiken.
Zeg maar dat het heel makkelijk is om het snel is te geld makkelijk. Te verdienen. Ja. En het risico en de penalty, zeg maar, is niet zwaar genoeg. Mm. Stel, je wordt gearresteerd of zo. Ja, en dat mensen daarom niet echt gewoon normaal werk gaan maar doen. Maar dat is inderdaad een beetje de mentaliteit van inderdaad heel veel spelers. Ja, ik wil ze niet als jochen labelen, maar dat het inderdaad te erg om geld draait. Dat is een beetje het jammere. Dat op een gegeven moment zie je inderdaad dikke Bugatti's rondrijden. En dat je zit van, hoe de hel heb je dat verdiend? Ik heb het ook gewoon wel eens gevraagd aan Kraktis. Van jezus, hoe heb je dit betaald, joh? Ja, hard werken. Ja, maar je kan dus ook gewoon eigenlijk in zekere zin midden in de nacht inloggen. Doe je gewoon een paar drugsruns. Yeah. En er is geen politie om je tegen te houden. Maar gaat de server 's nachts niet dicht? Maar staat altijd open. Dat is wel een ding, hè? Ik vind dat op zich wel een goeie. Dat die op een bepaalde tijd gewoon dicht gaat. Ja. Ja, ja, tegelijkertijd. Je hebt wel spelers die s'avonds spelen, tuurlijk. Ja. Waarom? Maar bijvoorbeeld, stel de politie slaapt 's nachts. Right? Ja. Dan heb je gewoon vrij spel. Dan kan je gewoon drugsdeeltjes doen alsof het niks is. Heel veel geld verdienen. Ja, klopt. Ja. Als de server het goed aanpakt, dan hebben ze ook politie die in de nacht draait. Ja, tuurlijk. Maar ja. Dat is wel next level. Maar goed, oké, next level. Maar ja, dat hoorde ik heel snel van. Ja, drugs is te populair. Maar er is wel s'nachts politie, hoor. Ja, drugs is wel populair, maar inderdaad ook. Dat is dan op Wieringsveen zo. Je opent je map. Ja. En je ziet een wietlogootje staan. Je gaat even kijken wat het is. Ja. Oh, je kan je wiet plukken. Ja. Zelf ben ik wel van mening van dat zou geen eens zichtbaar moeten zijn op de map. Nee, het moet moeilijker zijn. Dan moet je gewoon op een of andere manier achterkomen van, hey man, hoe kan ik snel geld verdienen? Want dat is wel het ding met, want uiteindelijk als je zeg maar drugsgeld is zwart geld, met zwart geld kan je niet betalen. Oké. Dus dat moet je witwassen. Ja, er staat nergens aangegeven waar je moet witwassen. Dan moet je gewoon achterkomen op een of andere manier. Ja. Dat vind ik het leuke concept. Klopt. Dat is wel vet. Maar als je inderdaad gewoon op je map ziet staan van, oh, hier is een wietveld en hier kan je het in zakjes doen en verkoop het maar. Dat is heel makkelijk, ook als streamer zijn. Hè. Stel, je bent een kijker, je wilt even snel don doodschieten. Nou, ik join even. Ik verkoop een wietplantje, ik koop even een gun. Hoppakee, klaar. Nee, guns zijn heel schaar. Ja? Ja, die zijn er zo'n beetje niet. Ja. Oké. Heb ik onderzoek naar gedaan. Want wij hebben nog steeds geen gun. Nee, gewoon in al deze tijd hebben we geen gun. Piet, die heeft een knuppel. Al heel lang. Ik zag eens een guy eens een keer met een mes lopen. Ja. Nou, dat is het zo. Of nee, Steve. Wat had Steve? Die had ik had een machete ook zo'n machete. Ja, maar die kreeg je toch van. Ja, van een van die gasten. Ja. Klopt. Ja, dat zijn echt de enige. Ik heb nog geen enkele vuurwapen gezien. Oké. Ja, ik heb er eentje in mijn bek gejaagd gekregen. Dat is natuurlijk. Ja, ik heb wel een wapens gezien, maar je komt er bijna niet aan. Nee. Maar dat is of wel ze cool. Zijn echt fucking duur. Ik vind het wel cool dat ze dat op die manier oplossen dan. Ja, man. Oké, maar jouw karakter, Emre, go. Mijn karakter haat sowieso Donze karakter, maar houdt ook van hem. Oké. Net zoals in het echt eigenlijk. Nee, mijn karakter heet Mahmoud, maar zijn achternaam is Visser. Dat heb ik gedaan om een beetje soort van een guy die wel trots is op zijn roots, maar wel gewoon hier in Nederland dan is. Ja, en dat hij dan echt zich hier ook thuis voelt en dat hij echt van hier is, om het zo maar te zeggen. Oké. En nou ja, maar kijk, het punt is, gaandeweg kom je er ook achter van, wat wil ik met mijn karakter doen? Uiteindelijk heb ik voor gekozen dat hij 7 vrouwen heeft en een aantal kinderen, maar dat verandert ook elke keer. Dus soms zeg ik 4, soms zeg ik 5. Ja. En eigenlijk elke vrouw die hij tegenkomt, probeert hij ook in zijn harem te krijgen. Dus vrouw, hij noemt het ook gewoon, hij zegt het ook oprecht van, jij wordt vrouw nummer 8 of nummer 9. Okay. En die, nou ja, die meisjes dan die game spelen, denken waarschijnlijk over, what the fuck is deze man aan het doen? Ja. Weet je, waarom wil hij mij in zijn harem hebben? En voor hetzelfde geld praat hij op ene moment met iemand, en aan de andere kant dan draait hij zich weer om en dan pakt hij gewoon gelijk nog 2 chicks erbij. Ja. Of hoekt hij iemand en dan zegt hij klotjak en dan gaat hij weer verder. Ja. Nee, en wat hem ook wel kenmerkt is dat hij gewoon eigenlijk, dat Don gaat me waarschijnlijk daarop haten, maar hij is eigenlijk bang voor niemand, behalve als echt zijn leven op het spel staat, snap je? Maar zo is het ook gekomen dat we uiteindelijk met de maffia al dat gekut hadden. Want eerst uitdagen en hoeken en beuken, tot op een gegeven moment het zo ver was dat we gewoon niet verder konden. Het was gewoon, we gaan dood. Dus op dat moment vreest hij ook voor zijn leven. Ja. En niet te vergeten, hij heeft zo'n veiligheidshesje aan. Die heeft hij gekregen van zijn overleden vader en daar is hij ook in getrouwd. En dat is echt, daar moet je respect voor hebben. Veiligheidshesje. Ja. Oké. Dat klinkt wel als een uniek karakter. Ja, hij is
Ja. Ik zou zeggen, kijk. Je zegt wel uniek karakter. Maar ik denk wel dat er door jou heel veel Mahmoud's, Ahmed's zijn gekomen. Is, allemaal met hetzelfde stemmetje. Dat is wat ik ook hoorde. Dat mensen niet echt creatief waren in het creëren van hun karakter. Zodat er bijvoorbeeld heel veel mensen uit, nou, zoals jou zijn, zeg maar, zoals Ahmoud en Mahmoud. Die gewoon helemaal... Ahmoud en Mahmoud. Bijvoorbeeld, je kan ze aanmaken. Nee, maar dat is wel zo. Dat is een beetje dat... Nee, maar dat is wel zo. Kijk, dat zal... Tuurlijk, het zijn streamers en mensen zien dat. En of die horen je praten en die gaan dan snel zo praten. Maar dat is ook misschien je overtuigingskracht. Als jij tegen iemand praat, dat je zo overtuigd bent dat dit je karakter is. Dat diegene soort van op jouw niveau probeert te komen door zo ook met jou te praten. Dat gebeurt ook wel eens in het echte leven, toch? Als iemand heel gebrekkig Nederlands praat, dat je dan zelf ook zo gaat praten om een soort van connectie te krijgen met die man. Maar als iemand echt dat karakter heeft gemaakt, die op dezelfde manier praat, dezelfde doet, dezelfde alles, ja, dat is wel een beetje kloot inderdaad. Ja, ja, dat hoorde ik, dat er gewoon heel veel mensen gewoon, ja, de Ahmed waren of zo. Ja. Ja. En nu dat er ook steeds meer mensen die boers praten komen, omdat Pascal en Jer dat heel erg doen. Ja. En dat nu ook een soort van cult begint te worden. Aan de ene kant vind ik dat wel jammer, want je hoopt natuurlijk gewoon een heel diverse groep mensen te krijgen uiteindelijk, waar je mee kan socializen. Ja, waar ik maar gewoon... het is ook lastig om unieke typetjes te bedenken, hoor. Nee, klopt. Wat zei ik? Jij zei niks, maar Emre wilde net wat vertellen. Oh, ja, ik wilde gewoon doe je ding. Nee, ik ga helemaal niks meer zeggen. Oké, rob maar op, ik zeg ook niks. Nee, bedankt voor het kijken. Ja, godverdomme, oké, Don, ga jij eerst, go. Nee, dat was het. Bro. Oké, okay, nee. Maar wat wilde ik zeggen? Ja. Oh ja, karakters inderdaad. Dat het, jij zei dat het lastig was, toch? Ja, aan de ene kant wel. Ja. Als je niet zo creatief bent of zo. Precies. En inderdaad, dan ga je het afleiden. Je pakt gewoon iets van iemand anders. Dat wilde ik inderdaad ook zeggen. Van in dat proces, het is niet gewoon even een naam verzinnen en klaar. Ja. Kijk, met dat RP is het wel gewoon... Je moet dat creatief vermogen hebben om een karakter te verzinnen. Mensen doen daar opleidingen voor, hè? Ja, dat klopt. Snap je? Dus mensen doen opleidingen om een karakter te verzinnen met een backstory. Met alles, zelfs ook wat hij wilt worden, wat hij gaat doen, hoe hij reageert op als iemand zijn moeder uitscheldt, hoe hij reageert op dit, op dat. Dat is zo'n groot proces dat als je dat onderschat, dan komt je karakter nooit tot leven. Ja, ja, het is gewoon letterlijk een tweede persoon. Ja. Persoonlijkheid, het is gewoon... Je moet alles overal over nadenken. Over elke keuze die je maakt, alles wat je zegt. Ja. Dus dat, ja, ik snap dat dat moeilijk kan zijn. Ja, en dan denk ik ook wel dat het gaandeweg kan het ook vormen. Want ik heb dat karakter toen gemaakt. En gaandeweg dacht ik van, ja, op zich, dat jasje overleden vader, dat ga ik dan wel eraan koppelen. Oh ja, op zich, zeven vrouwen en zo, ja, precies. Snap je? Tuurlijk. Dus gaandeweg creëert dat zich ook. Maar je moet wel een soort van idee hebben waar je heen wilt. En als je dat niet hebt, van ja, ik ga gewoon de server in... Praat met mijn eigen stem, wat niet erg is, maar echt alles bij elkaar. Ik ga de server in, kies een naam, praat gewoon met mensen en ik ga op de map inderdaad kijken en een beetje wiet harken en dan inleveren. Ja. Heb je dan echt een leuke roleplay ervaring? Ik denk het niet. Ja, maar dat is ook een beetje waar ik vooral bij struggelde. Hoe erg beperkt ben je door wat GTA roleplay je biedt, zeg maar? Want hoeveel banen zijn er die je kan doen? Hoeveel... Best wat, hoor. Zijn er veel banen, ja? Even kijken, je hebt slager, mijner... houthakker, bakker. Dat werkt ook allemaal gewoon. Visser. Je hebt dan wel echt visser. Content, zeg maar. Ja, het ding is... Ja. Ik denk dat ze allemaal wel een beetje hetzelfde zijn. Maar ze verdienen anders. Ja. Dat je gewoon... Je moet, zeg maar, je melden bij een punt. Ja. Doe je je werkkleding aan. Je fucking spant een vrachtwagen in. Rij je naar punt B. Daar gooi je allemaal troep erin. Rij je naar punt C. Ja. En dan weer terug naar punt A. En dan heb je... Ja. Weet ik veel, €2000 wit geld. Oh, oké. Okay. Dus maar, dat is er wel. Alleen ja, dat is... Het verdient traag. Want ik zit er dan bijvoorbeeld heel erg te... Het roleplay is natuurlijk, je doet eigenlijk echt een leven naar. Dus ik vergelijk dan ook met het echte leven. En dingen die je doet in het echte leven zijn... Naar school gaan, naar je werk gaan, naar familie gaan. That's about it, weet je wel. Yeah. En een leuke tijd hebben. Dus dan vraag ik me af, hoe erg beperkt die game je, zeg maar, in wat je kan doen en laten. Ja, ik denk gewoon wel je eigen creativiteit. Want ja, in hoeverre kan het... Tuurlijk, het beperkt als in... Als jij een vliegtuig... Hoe heet dat? Zo'n instructeur wil worden. Ja, dat gaat niet zo makkelijk. Nee, precies. Maar op zich... Kijk, we hadden het nu met die over de vechtclub. Nou, ik had zo'n winkel gekocht. Dat kan dus wel. Je kan een winkel kopen. En toen kwam ik erachter van... Ja, misschien moeten we wel een soort vechtclub gaan oprichten in de achtertuin. Oké.
Nou ja, eigenlijk, ja, waardoor word je beperkt? Ja, eigenlijk door niks. Ik bedoel, als jij daar gewoon met een groepje gaat staan en je hebt een vechtclub, dan is dat een vechtclub. Ja, ja, ja. Dat is wat het is. Dus als je dat wil doen bijvoorbeeld, of I don't know, je wilt een honkbalwedstrijd gaan organiseren en er zijn baseballs in de game of zo, of je wilt een race organiseren of... Maar je hebt toch wel met die mods dan zeg maar die Fight Club in elkaar gezet? Dat is wel zo. Ja, ja. En maar dat kan je ook doen op die Discord. Kan je gewoon suggesties achterlaten van wat je erin zou willen. Ja. Eigenlijk worden voornamelijk gewoon auto's en kleding ingegooid, voor zover ik zag. Precies, maar kijk, wat Don zegt, kijk, als je daar gewoon heel creatief mee kan denken met die server van... ik vroeg dus om een Fight Club en toen een beetje met die mods gepraat en zo. En zij hebben dus uiteindelijk echt zo'n boxring erin gezet. En hekken en een kassa en een soort VIP-gedeelte. Dus er staat gewoon letterlijk een Fight Club achter in die winkel. Ja. Of in de achtertuin. Ja. Maar daarmee wil ik wel gelijk zeggen dat wij denk ik als streamers wel van die extraatjes krijgen. Want een random iemand waarvoor een mod misschien 6 uur lang dingen moet gaan... modden in zo'n server. Ja. Weet ik niet of hij dat zomaar gaat doen. Hij moet, ik denk wel. Wat denk jij? Nee, maar denk ik ook wel. Maar dat komt ook omdat jij ook tegelijkertijd in zekere zin de server promoot. Dus weet je, eigenlijk als jij speelt, spelen er, weet ik veel hoeveel mensen naar je kijken op dat moment. 500, 600. Ja, ja. Dus jij staat gelijk aan 600 personen. Dus dan creëer je ook gewoon leuke content. En ik denk inderdaad, voor dat willen ze het natuurlijk wel gewoon doen. Ja. Al is het inderdaad gewoon zo'n guy zonder baard en keel, die eigenlijk gewoon met zijn wietjes geldt. Ja, ik wil een vechtclub achter mijn winkel, neef. Ja. Ja, oké. Okay. Ja, precies. Wel... Ja, succes ermee. En, ja. Bedenken. Ja, tenminste, ja, nu denk ik een beetje voor die mod, zeg maar. Voor hetzelfde geld doen ze het wel gewoon. Ik denk wel dat als je een beetje een goede roleplayer bent, en je gaat er echt voor, je joint zo'n server om, ook echt je hebt echt een leuk creatief idee. Ja. En je zegt van, oké, voor mijn creatieve karakter heb ik dit nodig. En dat zet je daar neer en mensen weten van, oké, hij is gewoon een goede roleplayer, dat je dan wel ver kan komen. Ja. Dat sowieso, want je hebt bijvoorbeeld die gasten als Steve en Piet en zo, die als zij iets zouden vragen, dan zouden ze dat per direct opzetten, denk ik. Dus nou, misschien niet gelijk zo, maar wel, ze zouden daar echt wel iets voor gaan doen. Ja. Maar als streamer heb je wel zo'n soort extraatje van ja, als je dan echt gruwelijke roleplaying wil. Ik bedoel, ze kwamen ons ophalen met die helikopter dat we weg wilden. Renden we weg van die maffia en dan werden we dus weggeëscorteerd met een helikopter en met een auto en zo. Ja, of ze dat nou echt voor zomaar mensen gaan doen, dat weet ik niet. Ik zou het heel vet vinden. Maar dat laat wel een beetje zien van ja, als streamer heb je wel een soort van ja, iets extra's. Ja, privileges inderdaad. Ja. Je krijgt gewoon steeds een privilege van we zien dat je aan het streamen bent, dus laten we nu even iets proberen te fixen waardoor het er nog vetter uit gaat zien. Ja, ja, maar dat is met veel van dat soort multiplayer spellen is dat ook zo, right? Ja. Bijvoorbeeld niet alleen met roleplay, maar als wij bijvoorbeeld rust spelen of zo, daar wordt ook gewoon heel veel geregeld zodat wij de beste ervaring hebben. Ja, precies. Er wordt er gewoon zo'n escape room voor ons gemaakt. Ja. Ja. Zodat wij een leuke video hebben. Precies. Dat is ook logisch. Ja. Over video gesproken trouwens. Denken jullie dat dit echt iets is wat kan werken op YouTube? Zeg maar echt naast het streamen. Want het is echt opgekomen als een livestream game. Iets wat gewoon lange content. Mensen blijven lang kijken. Denk je dat dit iets is wat kan werken op YouTube? Ik weet dat Don video's van een uur upload. Wisselt. Als zeg maar... tenminste, ik doe het inderdaad nu even de laatste paar weken. Volgens mij komt aankomende vrijdag aflevering 4. Yeah. Online, geloof ik. Maar het is gewoon inderdaad eigenlijk een verhaal wordt verteld. En op een gegeven moment, als het verhaaltje voorbij is, dan fade ik hem out. En dan, uiteindelijk, de volgende aflevering is er weer een nieuw verhaal, zeg maar, wat er gebeurt. Yeah. Want eigenlijk zijn het elke keer korte segmentjes wat er gebeurt. Dus het is niet per se een uur. Maar ik weet niet, de kijkcijfers zijn prima. Okay. Ik denk dat de mensen wel van genieten. Want ik zag ook dat Royalistic en Milan, die hebben nu een soort van eigen serietje, maar dat is ook alleen maar op YouTube. Yeah. En dan, maar als ik dan kijk, dan denk ik toch weer bij mezelf van, oké, je wilt eigenlijk wel iets meer zien over hun. Dus dan is streamen toch wel een betere plek, denk ik, of zo. Ja, met streamen pak je gewoon alles. Ja. Van alle actie, al die, ook die domme momenten, ook die momenten waar eigenlijk niks gebeurt. Maar ook dat soort momenten creëren het ook. Ja. Constant RP, dat mensen die denken ook van oké, ik wil ook nu even niks zien, snap je? Dat die even aan het rennen is of even aan het rijden is of zo. En in het stream heb je dat. Je rijdt even naar een plek en
Je doet een radiootje aan en toch gebeurt er iets onderweg. Je wordt aangehouden door de politie of zo. Maar dan zie je ook al... Dat er een hert oversteekt. Ja, of inderdaad, een hert. Je beukt een hert en uiteindelijk de ANWB moet je bellen. De ANWB bel je en die gast die klapt je op je kop. Want hij zegt, je hebt mijn vorige rekening niet betaald. Okay. Dus geef jij hem een hoek, probeer je weg te rennen, komt de politie. Wij hadden de laatste autoproblemen. Ja, ook. Op zo'n zandweggetje en op een gegeven moment... Cor, kom naast mij liggen. Ja, precies. En hij zegt, die Mahmoud die ik speel, die is er niet vies van om gewoon ook gewoon mannen gewoon... Maar gewoon als vriend, weet je? Gewoon, gewoon als chill. Vriend. Mork, jij Piet vol op zijn bek gepakt. Mahmoud, dat moest wel, anders kon de gevangenis niet uit. Oké, je gaat echt van vrouw naar vrouw hier. Maar kijk, dat soort dingen, met streamen is het wel de... Je bouwt ook ergens naartoe. Okay. En dat is ook vet, vind ik. En in een video ga je toch dat soort stukjes, denk ik, hè, want ik maak niet heel veel video's, maar ik weet hoe ze in elkaar zitten. Dat soort stukjes, die soort van fillers, die knip je toch wel vaak weg. Ja. Terwijl dat is eigenlijk vet. Je bent gewoon aan het rijden, een beetje cruisen. Je belt even iemand op. Waar ben jij dan? Ja. En zus en zo. En dat kijken mensen in de stream. Ja. Want sommige gasten in de chat zeggen ook van, hey, ik heb gewoon 4 uur lang gekeken en dat lijkt gewoon net een film. Ja. Ja, maar dat is ook wat ik een beetje bedoelde van. Ik heb het gevoel dat als je een video maakt, dat je te veel context gaat missen en dat je het verhaaltje niet helemaal volgt. Ja, dan moet je dat in de video gewoon laten. Ja. Het is tenminste, ja, ik heb zelf, hoe ik het dan wel doe, is gewoon inderdaad die grote rijstukken of gewoon een nikszeggend verhaal, wat eigenlijk nergens toe leidt, dat knip ik er wel gewoon uit. Ja. Zodat het wel gewoon één doorlopend verhaal is wat met elkaar te maken heeft. Want ik had ook, even kijken... Stond ik in een politiebureau en dan moest ik. Was er een verhoor voor omdat ik iets fout deed. Ja. En dan kwam er een guy binnenlopen en die werd gezapt. ik zat zo van: hè, waar komt die guy vandaan? Maar uiteindelijk, die guy heeft mij ja, in zekere zin een beetje achtervolgd. Okay. Dat ik bij de politie als ooggetuig moest zijn omdat hij een aanklacht ging doen omdat hij zomaar gezapt werd. Ja. Ja, maar dat heb ik uiteindelijk niet gedaan. Dus dat hele segment heb ik eruit gegooid. Ja, dat is gewoon, het leidt nergens naartoe. Ik heb ook eigenlijk helemaal geen zin om met deze guy mee te gaan. Het is niet mijn probleem. Nee. Dus dat knikker ik er dan uit om wel gewoon een doorlopend verhaal te houden. Ja, precies. Maar je kan het wel aanpakken als in... stel dat je... Je had zo'n gast die Daisy... We komen toch op Daisy, maar je we komen Frank, op volgens Daisy. Mij heet die Frankie on PC. Frankie. Ja, man. Hij maakte zo'n Daisy-serie. Ja. En hij pakte dat zo goed aan, want hij knipte bijvoorbeeld weg dat hij naar een stad ging rennen. Ja. En dan zag je de map en dan een kruisje met een stippellijntje. Ja, en dat hij daar Kijk, dan maak je er een soort van film van. Ja, je weet hij is onderweg, je weet dat hij daarheen is. Ja, maar dat zou ik ook doen. Ja. Als ik wist hoe ik dat moest animeren. Nee, maar precies. Maar kijk, dan heb je echt iets vets. Of je fade het uit en je doet soort van de volgende dag of weet ik veel wat. Of een paar uur later of weet ik veel. Maar je kan dat kan je wel weer in een video doen. Dat soort vette technieken. Dan maak je... Eigenlijk maak je dan gewoon een film. Ja, precies. Nee, ik denk dat het inderdaad zo ook wel kan werken. Want wat ik persoonlijk heel erg heb... Ik join dan bijvoorbeeld Pascal's stream. En hij stond gewoon letterlijk een half uur tegen zijn taxi aan te leunen. Een sigaretje te roken en... Dat was de stream, right? Ja. En dan denk ik ook van, oké, ik wil wel wat... Er moet wat gebeuren. Je kan het niet altijd forceren. Nee. Het moet je gewoon overkomen. Je gaat ergens naartoe, je ziet een paar mensen staan, je spreekt ze aan. Ja. Als er iets uitkomt, dan komt er iets uit, anders niet. Nee. Want wij hadden ook al een situatie dat zeg maar zo'n guy zich een beetje in onze verhaallijn probeerde te forceren. Oké. En dat wij opeens zaten van... Ja, maar dit willen wij helemaal niet. Nee. En dat was met dat escort gebeuren, dat we ergens naartoe werden gebracht. Ja. Dus op een gegeven moment zaten we van, oké, wat gaan we nu doen? Ja. Oké, we worden ergens naartoe gebracht, we zitten niet zelf achter het stuur. 3, 2, 1, springen we uit die auto, rennen we gewoon de kant op. Nou ja, een beetje dat soort dingen, precies. Dan maak je gewoon keuzes in je karakter van... Eigenlijk is dat vanuit het karakter en ook van jezelf. Van ja, weet je, we willen gewoon ook een beetje dat het zo en zo loopt. Ja. Want je kan niet alles forceren. Je kan niet altijd forceren dat je alles met iedereen doet of zo. Weet je, dat is gewoon niet te doen wat je zegt. Dus als je dat echt gaat zoeken de hele tijd. Ja.
echt op zoek gaat, ja, dan weet ik ook niet of het allemaal wel helemaal goed overkomt. Ik weet niet, dan is het is gewoon geforceerd. Ja. En dat merk je als je kijkt. Ja, dat is wat ik, dat is dus waarvoor ik dacht dat het echt niet heel zo goed zou werken op YouTube. Want voor YouTube heb je altijd, voordat je een opname ingaat, een idee van dit is wat ik wil gaan doen. Ja. Dit is een beetje mijn verhaaltje. En dat ga je dan een beetje opzetten. Dus dan zou je eigenlijk al een soort van geforceerde storyline moeten gaan maken. Ja, maar ik denk dat dat de verkeerde instelling is. Ja, ik denk dat je gewoon, je moet gewoon inloggen. Okay. Gewoon inloggen en je moet er gewoon voor bereid zijn gewoon 4 tot 5 uur te zitten. Ja. En gewoon een verhaallijn te creëren. En daar kan je echt wel een aflevering of 2 uithalen. Ja, precies. Maar dan is het dus al leuker om een soort van stream highlights te uploaden. Maar dan het wel te editen als een verhaaltje, inderdaad. En ja, zo doe ik het. Het is gewoon... Ja. Gewoon inderdaad streamen en wat eruit komt, daar maak ik iets van. Ja. Maar dat is het, man. Met streamen is dat zo chill. Je zet het aan en je zet het uit. That's it. That's en dan hoef je daarna niet zoveel meer te knippen. Nou ja, tenzij het echt op YouTube gaat gooien. Maar voor streamen is het gewoon een perfecte game. Ja. Want als jij 6 uur lang aan het opnemen bent en dat je daarna nog eens moet monteren, ja, dan ben je gewoon, dan kan je volgens mij 16 afleveringen van maken. Ja. Snap je? Er gebeurt zoveel in een livestream, maar dat kan je nooit nabootsen met een video. Nee, precies. Dat is gewoon zo, dat lijkt me zo lastig, man. Maar er gebeurt dus wel echt genoeg om echt gewoon een leuke tijd te hebben in GTA RP. Ja, 32 man is echt voldoende. Ze hadden eens een keer opengekrikt naar 48, met een beetje server performance issues als gevolg. Yeah. Maar toen was het echt druk, ouwe. Volgens mij ging ik toen eens een keer naar zo'n ecstasy lab, om gewoon daar eens even het snoepies te halen. Snoepies. En echt, ik liep naar buiten toe. En er bleven maar auto's aankomen rijden. Okay. Tot er op een gegeven moment echt 7 tot 8 auto's stonden. Ja. Met echt 10 personen of zo. Dat was echt veel te druk. Maar is de map dan niet te klein? Nou ja, het is voornamelijk gefocust. Ja, maar dat zijn die druktepunten dus. Ja, er zijn gewoon een aantal druktepunten. Zoals blokkenpark en zo. Blokkenpark, daar zitten gewoon heel veel mensen. Ja. Ja, want dat is wat ik hoorde. Zeg maar, de hele bovenkant van de GTA-map, zeg maar de county area, die wordt niet echt gebruikt. Nee, het is voornamelijk de stad en die drugsvelden dan. Maar ja, dat is inderdaad ook weer de instelling die je wilt hebben als karakter zijnde. Want je hebt aan de westkust heb je ook echt aan banken en winkeltjes. Ja, die zou je ook gewoon kunnen beroven of zoiets. Ja. Maar dan moet je wel de juiste opzetten voor hebben, genoeg mannen voor hebben. Okay. Moet er genoeg politie aanwezig zijn überhaupt. Dus dan kan je wel iets leuks creëren. Maar ja, als inderdaad allerlei individuen gaan spelen zonder dat ze een connectie willen maken met een groepje of zoiets, ja, dan zal je inderdaad gewoon druktepunten krijgen. Ja. En dat ze gewoon even een paar conversaties hebben, maar niet dat er echt iets groots gebeurt. Nee, oké. Okay. Dat lijkt misschien, ja, is misschien moeilijk, maar het lijkt me wel vet om dan een beetje te verspreiden over de map, dat er echt gewoon de druktepunten gewoon wat minder druk worden, dat er daadwerkelijk ook meer spelers op kunnen spelen. Ja, maar je hoeft je niet te beperken tot die druktepunten. Als jij een karakter maakt die altijd in die in het country gebied gaat, waarom niet? Nee, precies. Gewoon doen. Het punt is dan wel dat als je dan echt wil RP'en, zul je mensen soort van erheen moeten lokken of zo. Door te bellen. Ja, want dat is wat precies Pascal bijvoorbeeld had. Hij was dan een boer. Dus die zou zeggen, ja, hij hoort daar. Maar hij is uiteindelijk een taxichauffeur geworden, omdat er gewoon niet veel was daar, zeg maar. Klopt. Ja. Er was niet genoeg content daarbovenin. Ja, nee, daar kan ik wel. Ja, daar kan je wel iets van vinden. Maar misschien... ik weet niet. Ik heb geen idee hoe je dat moet aanpakken. Dat zou een beperking zijn van GTA. Ja. Dat gewoon inderdaad de drukte in de stad zit. Ja. Ja, of je moet bijvoorbeeld zeggen van, stel dat die server juist groter zou zijn, bijvoorbeeld 100 man of zo, en dat je dan in het begin ook een soort, ja, ik zeg maar wat, hè, maar bijvoorbeeld 100 man, 50 man, 100 man, maakt niet uit, maar dat je in het begin een soort stad kan kiezen, of dat je zelf in een stad wordt ingedeeld en daar kom je vandaan, okay. En dat je daar dan alleen een huis kan kopen of zo, of daar je boodschappen kan doen of zo. Weet ik veel wat. Snap je? Okay. Dus dat je misschien wat verschillende plekken hebt waar mensen spawnen. En de ene die zit wel in downtown en de andere zit wel bij die country, bij dat gedeelte of zo. Ja, op zich zou je dat daarmee wel kunnen aanpakken, maar... Ja, maar is het niet misschien ook een salarisdingetje? Bijvoorbeeld als je net begint, dan kan je alleen maar een huis kopen in de country. En dan als je later wat meer geld hebt, dan kan je al een huis kopen in de city. Geld is wat dat betreft echt een issue als ik er nu over nadenk. Want er zijn zeg maar... inderdaad huisjes die je kan kopen of appartementjes of shit. Ja. Of huren kan je zelfs. Maar ik merk dat zeg maar naast het blokkenpark zit zo'n appartementje. Die heb ik zelf dan ook gehuurd.
Maar heel veel guys huren die, omdat die gewoon goedkoop is. En dan heb je gewoon een woning. Ja. En dan rijden ze uiteindelijk in een fucking Bugatti. Maar dan wonen ze nog steeds daar, omdat het het goedkoopst is, zeg maar. Dus dat er wordt constant rekening gehouden met dat geld. Het zou leuk zijn als dan, zeg maar, de skerenhuis echt op een kutplek zouden zitten. Ja, maar dan... die zijn er op zich wel. Je hebt zo'n motel, heb je toch? Ja, maar dat ik geloof dan... dat Daniel... Ja, precies. Klopt. Zo'n heel je zei, plek. Het Blokkenpark is een hotspot, dus dan zouden daar de prijzen juist omhoog moeten. Want dat gebeurt in het echt ook, right? Ja. Als je in een hotspot zit, dan betaal je gewoon veel voor je huis. Ja, als je zou kijken naar het realistische van die woningen van Blokkenpark, dan zou dat gewoon heel duur zijn. Ja, en die zitten eigenlijk best wel dichtbij. Ik geloof dat ik... Wat is het? €800 per dag betaal daar? Dag, inderdaad. Dag. Ja, per GTA-dag. Ja. Nee, per realtime-dag. Per realtime-dag? Ja, is per realtime. Oh, serieus? Ja. Oh. Dus als ik gewoon een tering een lange eind niet inlog, word ik gewoon uitgeknikkerd. Oh, in de min. Maar ja, je hoeft ook niet per se een appartement te hebben. Ja, ik had heel lang geen huis en ja, boeit eigenlijk niet. Nee. Geen auto, geen huis. Ja. Je bent toch voornamelijk op straat bezig. Precies. Ja, inderdaad. Ja, dat is ook een dingetje. Je kan niet zeg maar binnen achter de computer gaan zitten of zo. Ja, nee. Tenminste, ja, kijk, wij hebben wel een keer moeten schuilen in mijn appartement. Ja, klopt. Ja, klopt, man. Dus op die manier werd hij er toch een beetje in vermengd. Ja. Mijn grootste angst, angst, om waarom ik niet echt wilde beginnen, is ik was altijd heel erg bang voor, oké, je joint, what then, weet je wel, wat ga je doen? Ik heb wel een heel karakter in mijn hoofd en wat zijn doel is in het leven en shit, maar... Ik ben zeg maar bang voor hetgene wat je nog niet kent. Zeg maar, ik ben zo gewend om alles gepland te hebben voordat je een opname instapt. Of stream. En nu spring je erin en je bent gewoon afhankelijk van de rest. Je bent afhankelijk dat er iets gebeurt met je. Ja, maar er zijn ook wel genoeg streamers wat dat betreft op die ook wel je daarin een beetje kunnen leiden. Ja. Ik bedoel, ik het laatst dat ik een... conversatie met Sydney. Die zat dan ook in de gevangenis. Zaten we door die tralies heen te praten. En dan hadden we gewoon een band met... Omdat ik een mokka-koekje kreeg van die agent. Maar die guy, zijn streamnaam is ook mokka. Dus dat is heel toepasselijk. Dus hij zei, die zijn fucking lekker. En zulke soort dingen. Dus op die manier had ik dan een connectie met die guy. Ja. En uiteindelijk later kom je hem gewoon weer tegen. Ja, en dan geeft hij een wietje. En dan zit je van, ja, moet ik dit nou wel doen? Ja. En vanuit daar ga je gewoon verder. Dus er zijn wel genoeg mensen die daarin de leiding kunnen nemen. Okay. Je moet gewoon kijken hoe een gesprek gaat. Inderdaad, ja. Je moet het gewoon doen, man. Je kan wel een idee hebben van wat je een beetje wil doen. Maar ja, dat kan je verspreiden over 6 uur. Want ja, dan word je weer afgeleid door iets anders. Of je hebt autopech en dan moet je naar ANWB. Ik snap hem. Ik heb soms ook, weet je, soms eigenlijk altijd. Je log gewoon in en ik denk, ja, we zien het wel. Ja. En ik vind het soms ook wel dat ik denk van, ja, we zien het wel. Maar wat als het gewoon echt helemaal kut wordt? Ja dan log je maar, gewoon weer uit. Maar. Nee, maar het is nooit gebeurd. Nee, maar het is snap nog je? Niet het gebeurd. Is, het maar, gebeurt niet. Ja. Het is gewoon, je komt de server in en het gaat er ook om hoe ver jij zelf wilt gaan met je roleplaying. Ja. Ik ging er zo in. Ik leefde dat karakter gewoon zo erg dat ik echt dacht van, ik wil gewoon weer Mahmoud spelen, snap je? Dus ik denk ook dat als jij een goede roleplayer bent, mensen willen ook met jou roleplayen. Mensen gaan die interactie met jou opzoeken omdat ze weten dat jij als persoon gewoon een goede roleplayer bent. En dat is wat hun ook zoeken in hun ervaring. Klopt. Dan hebben ze zoiets van, oh ja, ik wil echt even Emrys online. Laten we met hem gaan kutten. Laten we gaan boksen of zo. Want... Ja, nee, precies, weet je. En ik denk, als jij dat uiteindelijk doet en je hebt gewoon vertrouwen in je karakter van, je moet al die cringy dingen, gewoon je gedachten en zo, dat iets misschien niet goed gaat, moet je gewoon aan de kant schuiven. Dat boeit niet, want je speelt niet Joost. Je speelt degene die je hebt verzonnen. Yep. Dus ook als het super awkward is, dat kan je ook gewoon spelen dat het erbij hoort. Ja, precies. Ja, wat boeit het? Ja. Of dan is het super awkward, je kijkt elkaar aan, die andere gast praat niet terug. Ja, dan loop je door. Ja, precies. Dan ga je weg. Klaar. Je moet gewoon blijven spelen. En uiteindelijk kom je echt wel tot een of ander verhaal waarin je zo verwikkeld raakt dat je denkt van, oké, hier kom ik al niet meer uit. Dus elke keer dat je dan inlogt, bel je eerst diegene op of bel je eerst die op. En dan ga je uiteindelijk zo verder. Bijvoorbeeld, Cor komt online. Ik zie hem dan in de wereld en dan belt hij mij op. Hey, Mahmoud, wat ben ik? Hey, klootzak, ik heb je al 2 weken niet gezien. Nou, dat was echt zo, want je was 2 weken niet online geweest of zo. Ja, wat ben je dan? Ja, ik was onderaan het schuilen of aan het schuilen en weet ik veel, onderduiken. Dus uiteindelijk kom je dan weer met elkaar en dan begint weer een verhaallijn, weet je. Tuurlijk. En dan uiteindelijk zeiden we ook na een uurtje of zo van, nou ja, ik zie je straks wel weer.
Ja. En dan een uurtje later kom je elkaar weer tegen. Ja, er is allemaal geschoten of weet ik wel. Kom je weer samen. Nou, weet je, zo maak je heel veel dingen mee, man. Ja, cool. Hey, om af te sluiten lijkt me leuk om nog van een paar van jullie topclips te kijken op Twitch. Okay. GTA gerelateerd om gewoon een beetje gewoon met een lach. Ik ben benieuwd wat je gaat laten zien. Ik heb geen idee. Ik heb letterlijk gewoon jullie Twitch erbij gepakt. Afgelopen 30 dagen en dan gewoon de meest bekeken clips erbij gepakt. Ik moet zeggen, bij mij wordt er niet denderend veel geklipt, heb ik het idee. Ja, er is bij jou ook wel wat tussen. Ik heb hier al de 6 staan. Ik zeg, jij moet maar zeggen welke we gaan kijken en welke het leukste is. Hey, Ninja's Life. Ninja, zet die beat op, even kijken. Op handrem. Piet krijgt hoge stem. Die is nice. Dan gaan we die even kijken. Even kijken, je kijkt naar een clip. Wat staat hier in de guide er ook tussen dat jij die, hoe heet die, Ricky? Die een hoek geeft. Ja, echt. Hou je bek aan zijn. Nee, eerst maar dat hij verderop stond bij de bank. En dat hij maar niet kwam. Ja, maar dat is die. Oh ja, klopt. Die moet er ook wel tussen staan. Okay. Even een beetje context, wat gaan we hier zien? We gaan hier zien een conversatie tussen mij en Steve. Oké. Of Stef. Steve, ik noem hem altijd Steve. Ik noem hem ook Steve. Maar dit is dus achter mijn winkel waar, waar de vechtclub nu staat. Oké. En hij wist dus wie, weet ik veel, wie er een bouwbedrijf had. Oké. Dus toen ging hij vertellen wie dat was van hem. De god dan, die noemde hij god. Want dat is de admin. Oh, oké. Okay. En dan zegt hij, dat is mijn achter. Nou ja, je ziet het wel. Oh, wow. Ja, zeker dichtbij. Ik heb er zo naartoe rijden. Oh, dat is mooi. Dat valt wel mee. Dat jouw Hij zegt hier ook voor, links, rechts, achter. Oh, deze man is echt geweldig, ouwe. Godverdomme. En dan zeg ik hier weer, en dan wil jij zeggen dat... Achter, voor, achter, neef. En achter. Dat gaat helemaal ergens over. Ja, want dat is het. Is familie. Ja. Oh, perfect, ouwe. Ja. Ja, maar dat is inderdaad, Steve is inderdaad zo'n guy die weet zijn rol ook zo goed te behouden. Klopt. Oké, dat is wel grappig. Maar dan inderdaad, ja, dan zoek je die al inderdaad al eerder op. Ja. Ja. Oké, we hebben hier nog jongen, Emmeren rapt. Ga los, jongen. Nee, die niet. Even kijken, scrolls een beetje naar beneden. Streepie, de magische muur. Oei, Mahoumet in de knoei. Fucking mooi. Misschien die Lamau, die is wel leuk, maar die is wel grof gebekt. Wat gebeurt daar dan? Volgens mij is dat die ene dat jij die maffiabaas helemaal uitscheldt. Oh, ja. Ja, oké, klopt. Ja, stop even jullie. Kijk, hier ging alles naar de kloten. Ja, dit was het punt dat alles naar de kloten ging. Zat ik hier niet achter de tralies of zo? Nee, jij zat binnen in dat soort... Ja, in die veiligkamer. Ja. Okay. En ik zat met de politie te praten, omdat die Frank Tagliano, die had zijn onderdaantjes op mij afgestuurd en die had me knock-out gemapt. En die had daarna jou neergestoken. Oh ja, hij had me ook nog neergestoken. Ja. En we wilden gaan witwassen bij deze gast. We wilden het leren, maar Don kon zijn achternaam niet goed uitspreken. Yeah. Oh, sorry, niet Don. Cor kon zijn achternaam niet goed uitspreken. Ja. Dus uiteindelijk zegt dus die Frank Tagliano, zegt van, je moet hem nu aan mij uitleveren, anders maak ik jou ook af. Okay. Dus zegt hij tegen me, maar ik zeg hem steeds, ja, maar hij is familie, hij is mijn broeder, snap je? Dat kan ik niet doen. Frank, die stond buiten het politiebureau te wachten. Dus totdat hij zei, van, anders schiet ik jou ook neer. En toen flipte ik gewoon met Mahmoud. Toen was het gewoon van, oh, je bedreigt mij ook. En toen gebeurde het. Oké, ik ben heel benieuwd. Hij praat met politie. Ik was sowieso boos en moe. Je gaat ervoor zorgen dat hij naar buiten gaat en stil blijft staan. Hij lukt niet. Hij is binnen. Hij is denk ik met getuigen met bescherming. Maakt mij niet uit. Jij zorgt ervoor dat hij naar buiten gaat. Of ik reken met jou af. En dan hangt hij op. En nu? Bel ik hem terug? Ja, je belt hem terug, ja. Dan weet je al, er gaat iets gebeuren. Doe het niet, please. De chat is ook zo mooi. Ja. Oké, Frank. Jij wilt?
Hij moet naar buiten nu. Ja, is goed. Hij komt naar buiten, ja. Met jouw moeder, hè. Wij neuken jouw Italiaanse moeder, hè. Wil jij zeggen, jij de leggen om, klootzak. Ik ben klaar met jou. Kutwijf. Kutwijf. En wat zeg ik, als wij hierna nog? Ja, het is klaar. Kom maar, Cor. We gaan deze klootzak kapot maken. Het is over en nou. Oh, de chat gaat ook helemaal los. Hey. De chat vindt het zo mooi. Maar het punt is, kijk, nu zie je maar één clip. Maar het is zo'n opbouw naar iets. Yeah. En dan is dit het van, oké, nu zijn ze echt de lul. Ja. Zo ging het, man. Zo mooi. En vanuit hier was het ook gewoon echt... Toen ging jij bij die politieagent zeggen van, ja, wij gaan naar buiten. Wij gaan helemaal dood. Yeah. Ja, precies. En vanuit daar kwam in zo'n getuigenisbeschermingprogramma met een helikopter en... Achtervolging is, het was zo extra. Dat was echt een van de betere avonden die ik daarin heb gehad. Dat was echt nice, man. Klinkt wel heel fantastisch. Ook gewoon die politieguys in die Discord zeiden uiteindelijk... Oh, we hebben zo genoten hiervan. Ja. Dat was echt klopt. Heel goed. Was echt vet. Oké, nou, we hebben nog Donse Twitch hero. Hebben we ook een paar mooie clipjes bovenaan staan. Ik zie dat ik moet resubben nog. Oh, wow. 20 maanden alweer. Lekker. Ik heb mijn bril niet op. Kan jij het lezen? Ja, het zijn voornamelijk namen van de stream. Want hier is gewoon Corleon zaakjes op orde stellen. Dus het is een beetje lastig te bepalen. Dit is Morgen is niet mee eens. Morgen is niet eens met de Wout. Dat was volgens mij die keer dat jij ging driften. En toen ik verloor... Oh, maar jij gaat helemaal stuk. Ja, hier heeft hij niet zijn mic ingedrukt. Nou, je ziet zeg maar links onderin in het in zo'n balkje. Als mijn balkje paars is, dan ben ik zeg maar open aan het praten. Ja, oké. Maar... Ik was volgens mij... Ja, eigenlijk moeten we dan even het volledige ding... Want jij werd... jij werd aangehouden. Kunnen ze eigenlijk zoiets van kut of zo? Ja, zei gewoon mokerhard zei je... Kut! En toen verloor ik... Dan moet ik hem dan een stukje terug? Ja, een klein stukje terug. Ja, echt een stukje terug. Ik denk op 32 zoiets. Naar rechts! Hier naar rechts. Ja, nee, dit is hem. Dit is het wel. Dit is het wel. Okay. Het is wel echt een stukje van 2 minuten of zo. Ja, oké, we gaan ervan genieten. Dus jullie waren hier aan het driften. Hier naar links. Ja, en je ziet een agent. Dat was de politie. Heel... ja. Oh, hier willen jullie dus aangehouden. Hij heeft niet gezien. Hij wil gewoon een boete. Dit kan niet. Hier verloor ik het ook bij. Kijk hier. Ik hoorde jou ook lachen. Kut! Kijk, Don gaat heel hard. Ja, goeiedag meneer. Volgens mij... Hallo. Loopt hij nou weg? U mag in de auto blijven zitten als u het liever wil. Maar, als ik wil liever in de auto zitten, dan blijf ik toch in de auto zitten. Maar ik wil niet in de auto zitten, dus ik zit niet in de auto en blijf ik hier. Dus niet zit ik in de auto. Klinkt logisch. Natuurlijk niet. Alleen maar omdat ik Bart en mijn naam is Buitenlands. En jij ziet mijn... Buitenlander in mooi BMW rijden en jij zegt, kut, ik vind niet goed. Dus ik rij hem allemaal aan en geef hem moeite snel. Ja, u kwam mij van rechts inhalen, driften de hoek om. Best wel roekeloos rijgedrag, meneer. Je gaat helemaal los. Ik hield het echt niet meer. Oh. Je gaat echt helemaal kapot, bro. Ik zit ook gewoon voor jou. Jeke. Ik zit gewoon de hele tijd stil in die auto. Sorry. Meneer, er was je bananenschil op de weg. Ik kon niet goed... bananenschil. Goed. Oh. Ja, sorry meneer, ik zat hem op te jutten. Is mijn fout. Ja, nu komt hij me wel helpen, weet je, aan het eind. Klopt. Ook gewoon klopt. Ja, maar kunnen we niet, weet ik veel, delen of zoiets, weet je? Ik zat hem op te jutten, emotioneel, eerste biel, weet ik veel. Ja, als hij de boete betaalt en jij betaalt hem de helft uit, dan kan het wel, maar ja. Ik kan geen boete... Nee, zo werkt het niet. Nee, maar kan je vertelt hem dat het niet mijn halve waarschuwing en hebben we de hele. Kom op. Twee halve waarschuwingen en hebben we de hele. Sorry meneer, zo werkt het niet. Ik ben dat... Nee, ik vind dat een mooie oplossing, hoor. Ik ging daar ook stuk. Half op een waarschuwing. Even een halve waarschuwing, hij een halve en dan zijn we klaar. Kom op. Ja, laat jouw rijbewijs maar zien. Oh. Je knor hier. Hij knort hier. Dubbele knor. Dubbele knor, ouwe. Ja, natuurlijk. Hoe heb ik anders deze baas gekregen?
Ja, ga je nou gewoon niet, met hem praten waarom hij een agent is? Je hebt via AliExpress, je hebt politieauto gestolen en jij komt nu achter mij aan en zo probeer je geld af te troggelen van een man die gewoon normaal werkt in deze land. Kom op, even halve waarschuwingen en dan zijn we weer klaar, oké? Okay? Deze keer. Oh, het is toch gelukt, het is gelukt. Het is gelukt. Wat een mooi. Gewoon maar door blijven drammen. Ja, kom op nou, joh. Ja, ik vind het mooi. Oh. Ja, zulke soort momenten zijn zo mooi. Maar dat was, ik weet niet. Volgens mij was dat ook toen ik weer na 2 weken inlogde. En ik had het ook gewoon gemist. Ja. En het eerste gewoon... Goed. ik verloor hem gewoon. Maar die avond ging ik vaak een stuk. Gewoon helemaal. Maar dat is het vette. Want in de roleplaywereld doe je je mic aan of uit. Ja. Maar je stream gaat door. Maar als je gewoon stuk gaat, daar ga je gewoon stuk. En dat is zo lekker. Eigenlijk man, moeten we nog even dat stukje vinden dat jij die... Wat is het? Die Ricardo op zijn back mapt. Dat die... niet bij het groepje wilde aan. Oh, daar ga je ook helemaal stuk. Daar ga ik helemaal stuk. Maar dat is op jouw stream dat je stuk gaat. Ja. Dan moet je hem even... Hey, ik weet niet of daar een clip van is. Vast wel, toch? Ik hoop het. Ja, ik weet niet. Zeg maar, jouw kijkers hebben niet heel veel clips gerenamed. Nee, dat is... Nee, maar we zien inderdaad. Het wel. We zien wel aan de frame. Aan de setting, hebben we nog inderdaad. Tijd? Ja, we kunnen wel even zoeken. Ja, fuck, ik wil gewoon tijd. Ik wil tijd. Ik wil meer tijd. Nou, maar kijk, zeg maar, dit zijn allemaal hoofden van Don. Dus het is een beetje lastig. Ja, dat zit sowieso niet. Maar moet ik dan... Wanneer is dat gebeurd? 7 dagen geleden? Nee, dat is echt alweer... alweer 3, 4 weken of zo. Het was tijdens zo'n bankoverval. Niet dat je gelijk hier team. Om de hoek gaat staan, ja, okay. Dan is het al te laat natuurlijk. Is dat nou gewoon een Volkswagen die daar staat? Ja. Ze hebben gewoon echt gewoon skins van auto's ingegooid. Ja, man. Dat is super dope. Dat is wel cool, ja. Ja, daar komt het wel op neer. En al heeft dit het was zo vet, jongen. Zo'n sirene. Ja. Dan kijk, die in die groene, even ter context, die groene broek is Milan. Ja, die blonde krullenbol is Steve. En die met dat zwarte gekapsel, dat is Ricardo volgens mij. En dan ben ik met Piet ben ik naar binnen om te kijken naar de camerasystemen en zo. Want dat roleplay dan. Er is niemand in die winkel. Nee, niet. Maar je gaat toch naar binnen, even cameraatjes kijken, even dit, even dat. Jongen, zo en zo moeten we het aanpakken, de auto zo neerleggen. Ja. We zijn gewoon 1,5 tot 2 uur bezig geweest met die setup of zo. Ja. Om gewoon auto's bij elkaar te halen, een team, een... Noem het maar op, wapens. Oké, okay, shit. Nice. Van Herra, ja, zo'n Vuvuzela. Al hoor je Vuvuzela's bellen. Oké, dat zijn hooligans. Wacht. Ja, ik moest die range moest ik wat anders zetten. Gaat goed. Ja, dit was gewoon even ik afwachten. Ik ga ook even een momentje voor een plekje kijken, hoor. Dan sta ik even aan de wegkant. Want ik en Milan zouden dan op de uitkijk staan. Ik ga even de big leuzen, want ik moet Sjaak eens ragen. Ja. Oh, joh. Nou, sta je dan? Oh, bij Kluisram is ook ik zie die clip al in de chat. Eens even kijken. Kom hier. Ja. Waar kan ik het beste staan? Rikki, misschien hier. Is het daarvoor nog. Ja, ik denk gewoon verderop daar langs zou de best weg. Kunnen, dan, hoor. Komt het wel goed. Ja. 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 Ja, dit is hem. Ja. Hij is opgesloten in de auto en nu zit hij naar een muur te staren. Maar dan gaat... Hey, Rick, hier. Rikki, kom hij staat hier. De muur. Waarom jij slaat de muur? Ja, ik kom maar aan, meneer. Wacht even. Verhaal niet te filmen met die gozer. Maar hij jongen, komt zomaar niet. Vraag, hè? Even iedereen wil ik eerlijk. Rikki, kom hier, Klootjak! Rikki! Kom hier, ja, Klootjak! Kom hier, hè. Niet nog een keer. Hij komt ook gelijk mee. Hij komt gelijk mee. Nee. Sorry, meneer. Sorry, meneer. Jongens. Ik wil drinken pakken. Hij is opgesloten in de auto. Ja, oké, maar dat is dus een van jullie teammates en die kan niet mee ofzo. Ja, weet je, dat is zat met zijn knoppen te kloten of weet ik veel. Maar dan maak je er gewoon wat van. Kom hier nou! Ja. Kom hier, Klootje! Ja, dan map je hem voor z'n en dan komt hij gelijk. Maar dat is het, omdat je die power erachter zet, lijkt het alsof je hem echt hoekt. Ja. Al hoek je hem en je zegt, hey, kom hier. Ja, maar ik denk dat het ook gewoon grappig is, omdat je dan, zoals je al zei, je bent 1,5 uur aan het voorbereiden. Ja. Je zit zo in dat hele verhaaltje en als er dan zoiets doms gebeurt dat jij hem even op zijn bek slaat, dan ga je ook gewoon helemaal los. Ja, klopt man. Ik kan me herinneren nog van vroeger, toen ik speelde heel veel een Arma mod, dat heette... Alt is Live of niet? Nee, ik speelde Project Reality. Dat was een soort van simulator voor echt oorlogen. Oh, en dan had je echt een rol in die oorlog. Als je doodging, was je ook gewoon dood. Yeah. En dat was ook echt gewoon... Soms was je gewoon 5 uur, zat je op een plek stil.
gewoon alleen maar om te kijken, weet je wel. Ja. En dan zag je eindelijk een tank rijden, moest je echt gelijk bellen. Maar als dat gebeurde, weet je, helemaal lijp. Ja, en ik was dat aan het opnemen, ik keek dat terug. Het leek eigenlijk niet zo speciaal, want er reed gewoon een tank langs. Ik van, wow, tank! Maar omdat je dan al uren zit te wachten en dan komt eindelijk die tank, precies, dan ben je helemaal lijp. Precies. En dat is met dit denk ik ook hetzelfde. Je zit zo in die game, man. Je hebt helemaal gelijk, man. Je hebt helemaal gelijk. Want als ik dit nu zo zie, jij slaat hem voor zijn bek en Don gaat lachen. Hè? Dat is op zich wel komisch. Maar omdat jij er zo in zit... Ja. Dan is dat veel erger. En die chat die zit dat ook al uren te volgen. Ja, en dan we probeerden daarvoor al een winkel te beroven. En voordat we überhaupt naar binnen liepen, waren er al twee politieagenten. Ja, het ging al mis. Het ging al gelijk mis. En dus bij die bank moest het goed gaan. Ja, precies. En daarom was de spanning ook een beetje hoog. Want ik zou dan op de uitkijk staan en Milan zou op de uitkijk staan. En uiteindelijk, dat escaleerde helemaal fout. Helemaal ik zat gewoon met mijn helm op in de auto te wachten totdat jullie naar buiten kwamen met het geld. Yeah. Waren er inmiddels al 3-4 politiewagens. Zo, meneer, kom, rij onmiddellijk met die auto weg. Ja, sorry, hij werkt even niet. Ik heb gewoon een helm op, weet je. Nee, ik hoor er niet bij. Als, hè? Oh, zo, het wordt overvallen. Oh, dat is eigenaar. Dat is toevallig. Ja, hoe kan dat nou? Ja, man. Ja, mooi. Ja, ik denk dat ik het toch maar ga proberen. Gewoon inloggen doen, man. En verzin een beetje wat je wil met je karakter. Ja. En dan kom je er wel. Top. Nou jongens, jullie zien misschien binnenkort op mijn kanaal wel een GTA roleplaytje voorbij komen. Anyways, makkers, tof dat jullie er waren. Ik vond het erg leuk om naar deze verhalen te luisteren. Ik heb het zelf niet heel erg gevolgd, dus ik vind het wel leuk om dit dan te horen. En ik hoop dat de kijkers thuis ook misschien nu wel geïnteresseerd zijn. En dat het nog een groter ding gaat worden dan het nu al is. Dat zou wat zijn. Wie weet. Voor nu bedankt voor het kijken naar deze aflevering van de Zolderkamer. Vond je hem dan leuk, doe dan een duimpje. Check de mannen in de beschrijving. En tot de volgende keer. Doei. Yo, mazzel.